hebben vandaag een nieuwe Nederlandse vertegenwoordiger in Aruba, Curaçao en Sint Maarten benoemd. Dat is de heer Gerben Kunst. Die is voorgedragen voor die benoeming. Hij is directeur internationaal beleid bij het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. En in die rol heeft hij ook een relatie met de eilanden op kunnen bouwen. Waar ik blij om ben, en dat heb ik vandaag ook naar voren gebracht, is dat het relatief korte tijd is geweest om iemand te vinden. Hij start ook binnenkort. Dus we hebben daar een persbericht. Ja, als het goed is, hebben jullie dat persbericht inmiddels ook ontvangen. Hij start op 15 mei, maar al die details die staan ook in het persbericht genoemd. We hebben een besluit genomen over de garantstelling voor MKB-ondernemers voor de kas, want die hadden we nog niet. Dat heb ik gedaan samen met mijn collega Dirk Beljaerts, die is de minister van Economische Zaken. En we gaan binnenkort een regeling openstellen. We gaan een regeling openstellen naar een te volgen procedure nog, die het makkelijker maakt voor de MKB-bedrijven om geld te lenen. En daar ben ik heel blij mee, want dit sluit ook aan bij een van mijn prioriteiten als het gaat om zelfredzaamheid en economische ontwikkeling. Ik denk dat dit wel een belangrijke stimulans is. We krijgen echt eerst nog een internetconsultatie. En daarna is het doel om na de zomer de regeling in te laten gaan, als alle landen ermee hebben ingestemd. Dus dat is mooi nieuws. Nou, we hebben nog meer mooi nieuws. De regio-deal voor Bonaire is er vandaag ook doorheen gekomen, akkoord verklaard binnen de ministerraad. Dat liep via de minister Mona Keizer. Die is minister van Volkshuisvesting en Ruimtelijke Ordening. En die heeft dus die gelden beschikbaar gesteld voor de regio-deal. Voor Bonaire betekent dat 13 miljoen van een totaal van 244 miljoen die we over alle gemeentes in Nederland hebben verdeeld. Niet elke gemeente heeft er profijt van. 16 regio's. Ja, 16 inderdaad maar. Waaronder ook voor Bonaire. En wat nu moet gebeuren is het uitwerken van afspraken in deze. En de Bonaire heeft zelf aangegeven de komende jaren te willen investeren in onder andere een multifunctioneel centrum, gebiedsontwikkeling, bereikbaarheid en verduurzaming van scholen, openbaar vervoer en logistiek. Dus dat is echt heel mooi. We gaan hier ook hard mee aan de slag. Ook vanuit Nederland, daar waar de ondersteuning, Europees Nederland, daar waar de ondersteuning wordt gevraagd. Dan waren dat de punten die we hebben besproken binnen de Rijksministerraad en de ministerraad.